Deze jongen zegt hij swag, secretly is gay. Snapte die shit, jaren 60er streek. Fuck die MC, hij heeft niks geleerd. 3 jaar is hij bezig en die staat hier on stage. Kan niet eens rappen, laat staan hij kan praten. Eén in het Marokkaans, onverstaanbaar. Vraag het aan zijn maten, zijn madre en zijn padre. Iedereen wil hem spontaan verlaten. Check zijn t-shirt, er staan puntjes op de U. Ik zet de puntjes op de I, ja ik ben krapul. Met 2 puntjes op de U, dus waarom draagde mijn t-shirt? Steunig als gezet onder G. Nog mini, nog kleiner dan een mini-mi. Fuck die look, Ten Vermeulen staat hier. Ten Vermeulen, echte naam, geen tricks. Ik groeit de appel aan de bocht tussen ritselaars en hekkies. Weer te lang verhaal, maar ik heb een vreemd van tijd. Om mij te kunnen leggen wie of wat we werkelijk zijn. Dit is Mido, de windballon die verbrand is geraakt. Van in de jaren 60, die wordt eens is gemaakt. Fuck die motherfucking bitch ass killer. Ja, eerst nog op Mido. Zeg gezicht, die lijkt op blok harten. Ja, die zonde, krak kapoters, hè? En ik doe het wel beter, bitch, de mannen, rij met een BMW. En hij leeft hele leven van de dossier weer. Ja, fucking straatrot, gezet naar de kook. Papa is dood, zus kent het niet, zo blijft naar de zet. Oh, what the fuck, bitch, en jong snuiven doet die jij. Oké, 24/7, zit de beter, kom ik binnen dat is 7. Check ze kleren, allemaal leren. Lekker gezicht, ja bitch, fuck off, ik moet niks van u weten. Jij heeft niks gissen van je leven. Jij zit met daklozen, maar onder alles wat breed. Bitch, lig mij reet. Ja, fuck off. Chill, tweede en tevens laatste ronde op Tilo. Team, nou ready? Pak hem jongen! Eet hem, eet hem! Eet hem! Kom op jongen! Ik ben van Gentstad. Ja, ik ben van Gentstad. Ik ben een echt geboren straatrat. Omdat ik al jarenlang op straat stap. Weet je wat, ik heb een kop. Mijn vader heeft al 15 jaar een vaste job. Mijn moeder ook, ze werkt hard voor de familie. Mijn vader zit aan de top op de dool en hij is een homofieltje. Zeker pedofiel dus, hij is in zijn gat gepakt. Samen s'nachts als de kamer niet op slot kan. Snapte de sleutel, is al lang kwijt. Zijn draden in de knoop, kan zijn veters die strikken mij. Leg een knoop in die veters, geloof toch, sorry gezegd op voettocht. Maar je zat nog veel mogen stappen en nog veel meer mogen leren van straat voordat ik het snap dus. Fuck you, ik represent nachtwerk, licht, schrijven, slender, rebellen op zijn best. Oost, West, Zuid, Noord, whatever man. Ik represent België, Vlaanderen, Gent, 9 dus. De stad waar ik geboren ben, getogen ben. Nee, wacht even, hoor mij. Ik heb 2 nationaliteiten. Jij bent bruin en bescheten en ik kan niet verwijten. Check. Ik heb geen nationaliteit, gezegd illegaal, leeft op straat, zoek een baan, bitch op vertrek, veel vertrek, ga nu draak, ga weg, jij zit een draak te jagen, ik blijf niet rijmen, ik ben even met de geef, ik kan niet praten, ik sla je op de tanden uit, uw tanden zijn even geel als gezond, als ik zo rijd, jij zit soms in uw kop, soms in uw boel, jij zit met nazi, jij zit soms niet op de binnen, een jong man is zwaar, deze vetters, fuck, ik heb die gelden, ik doe wat ik wil, en daarom blijf ik rappen, een jong heb de mensen, gedeeld in de studio, dit is mij, een jong is gegeven, ik ben beter, en ik fuck u eerste, ik stik u in mijn leven, alle bloed eruit, het gesprek, straks spijt ik op de zonde aan mij, ja, zo op mijn muilen, en leg de kraan, ga weg bij uw kraan, Wie vind je dat team moet winnen? Wie vindt er dat Mido moet winnen? Kom een kleine schare fans. Julie, kom naar voren. En ik ga deze al meegeven voor de volgende battles. Van het moment dat het nog 1 keer aan elkaar komt, gedisqualificeerd. Mido.
Ja, geef lekker activiteiten op poort. Ja. Heeft er iemand die tegen jou was of zo? Vanavond. Dan, precies. Zo dat? Ja, wat vond je zelf van Milo? Ja, ik heb beter. Ik kan altijd beter. Je weet nooit wanneer het Destiny is. Blijven battelen. 10 man erover, hè. Sowieso. Gelijk dat we dat gewoon zitten. Maar je kunt alsjeblieft iets minder roepen, want mijn oren, man. Serieus, ik moet nog terug naar huis. Dus ik moet mijn telefoon nog horen. Maar anders kan ik niet opwachten, snap je? Hard. Deze was hard. Dat is goed. Dat was tegenwind voor mij. Yes. Mijn stem en dat T-Log. Betere delivery, punchlines zoals het vrij gelijk opgaat. Ik vond die toch zwaar eruit halen. Maar ik wil ook even zeggen, het is een motherfucking battle, dus als je iets hoort dat zwaar vindt, roep dan. Alright, indeed. Wij stemmen naar T-Log. Jai. En alles is gezegd. T-Log.